Bas van der Zwaan, Fariba. Ja. Wij zijn van L1, van het programma Onderweg. Ja. En wij reden hier langs Ja. en wij zagen de mensen buiten staan. Ja. En wij vroegen ons af, wat is jullie stichting? Stichting Zederenzorg. Zederen. Zederenzorg, ja. En wat doet de stichting? Dit is voor mensen met beperkingen. Dagbesteding eigenlijk. Oh. Dus ook dagbesteding, ja. Maar ook dagbesteding voor mensen hier uit de buurt, uit de wijk? Ja, van wijk, van andere wijk. Dus van verschillende wijken. Wat leuk. Niet alleen van hier. Ja, en wat doen jullie aan dagbesteding? Activiteiten regelen. En dan, ja. En dan lachen. Schillen wazen. Activiteiten regelen en dan individuele gesprekken hebben wij. En dan tot zover mogelijk helpen wij de mensen een beetje in maatschappij terugkomen. Dus, ja. Wat leuk. Ja. En, ben jij de baas van de stichting? Ik ben teamleider. Teamleider. Ja. Maar ben jij ook begonnen met de stichting? Nee, ik werk ook al lang ergens anders. Maar nu al ongeveer 3 jaar werk ik hier. Oké. Ja. En waar komt de naam vandaan? Zederen? Zederen betekent dat niet opgeven. Ja, dus gewoon volhouden en dan verder te gaan. In welke taal? Ja, gewoon in het Grieks denk ik. In het Grieks? In het Grieks, ja. Ja, dit is eigenlijk een naam in vorm, een boom. Een boom die heet zeder ook. Ja, dat is zeder. Ja, zeder. zederhout. Ja, die is ook een naam van een boom. Ja. Wat grappig. Ja. Hoe ben jij in dit werk terechtgekomen? Ja, ik ben psychologie gestudeerd. Psychologie? Ja. Dus ik ben ook eigenlijk als een vrijwilliger hier gekomen. En dan zo goed gegaan dat in 3 jaar heb ik vast een contract gekregen. En dan nu ook als begeleider werk ik hier. En ik ben ontzettend tevreden. Dus dit hoort bij mij vak. Dus, maar dit is wel voor jou een vaste baan? Ja. Je bent in dienst van de stichting? Ja. Dus je krijgt daar ook gewoon een salaris voor? Ja. Ja, oké. Ja. Maar je bent hier dus als vrijwilliger binnengerold? Ja, maar toch, het is zo goed gegaan dat vaste baan gekregen. Ja. Woon je ook in Blerik of in Venlo? Je woont hier in de wijk? Ja. Ja, hoe leuk is dat dan? Dat je in je eigen wijk kunt werken? Ik loop naar mijn werk toe. Dus, ja, heerlijk. Ja. Maar dit is gewoon helemaal jouw ding? Dit past echt goed bij jou? Zeker weten. Ja. Voor mij is het perfect, ja. En ik denk dat de cliënten zijn ook tevreden. Dus, zeker. Ja? Ja, wat is er zo leuk aan de dagbesteding hier? Ja, je kunt gewoon doen en laten wat je wil. Je kan gaan knutselen, je kan gaan breien. Noem het maar op. Boodschappen halen, uit eten. Eten krijgen ze ook tussen de middag eten. Pardon? Ja. Uit eten? Ja. Uit eten, ja, wakken. Geen god wakken met de dagbesteding? Ja, af en toe. Ja, af en toe. Hoe lekker is dat? Ja. Mag ik jullie even bij jou komen? Ja. Ja, mag dat, Fariba? Wil je dat? Ja. Ja? Ik breng het even. Want, kijk. Nou kunnen we ook zien wat voor ruimte dat jullie hebben. Sorry. Mag ik ook een handje geven? Ja. Ik ben Bas. Ik ben Willem. Willem. Ja. Willem, woont zich hier jong in de buurt? Ja. En wie bist ik bij de stichting terechtgekomen? Ik ben al bij de stichting vanaf dat de stichting bestaat. Hoe lang bestaat de stichting? Fariba? 5 jaar. 4 jaar. Dus die kunt ze hier al 5 jaar? Ja. Morgen ben jij gewoon. Ik ga zo door. Nee, maar ik vind het, Fariba, ik vind het super dat er een stichting bestaat die dit doet. Er zijn heel veel dagbestedingen voor mensen met een beperking. Ja. Willem, wat is die beperking? Behalve dat ze... Ik heb maar 1 been. Dat is maar 1 been, Ja. maar ik zie er 2. Dat is... Kijk, wat is er gebeurd? Muziek geweest. Ik had osteomyelitis, botmergontsteking.
Dan hebben ze bij iemand amputeren. Hoe lang geleden? Oh, toch een tijdje geleden. Maar kent ze lopen? Ik kan stukjes lopen, ja. Ja. Niet te wiet, maar ik kan wel lopen. Ja. Ja. Ik moet zeggen, dit is een enorme partij gold wat ze om de nek is hangen. Ja, dat klopt. Dat huurt bij dich? Een hobby van mij. Is dat een hobby van dich? Ja, een hobby van mij, ja. Wat is dan de hobby? Het gold of de kettingen? Beleggen. Wat is het? Gold, beleggen. Oh, dat is een belegging. Ja. Als je geen geld hebt, heb je altijd gold. Ja, dat klopt. En als je gold hebt, heb je toch geld. Ja, maar dan moet ze wel goed op zichzelf letten, hè? Ja, ja. Dat doe ik ook wel. Hij is een bodyguard of zo. Ja. Oh, dat bist ik. Huurt je bij jij? Ja, we zijn getrouwd. Serieus? Dat is Willem? En ik ben Wilma. Willem en Wilma, ja. En dezelfde geboortedatum ook. Dezelfde geboortedatum? Ja. Alleen is hij van 58 en ik van 57. Met 13 mei allebei. En je ziet op dezelfde dag jeurig. Wie viert je dat meestal? Op een trouwdag. Gewoon op een dag zien we ook getrouwd. Hoe lang ziet je getrouwd, Wilma, inmiddels? 14 jaar. 14 jaar. En wie heb je elkaar leren kennen? Ja, dat is een heel verhaal, hè, jong. Ja, en een ziekenhuis. Had dat met die been te maken? Ja. Ja. Een soort revalidatie. Oké. En door Zoetstig ook? Ja. Ik wil ook het revalideren. Ja. Ik heb een heup. Ja. En toen was het liefde op het eerste gezicht? In feite wel. Die zoog hem en die doet van, Dat is hem. dat is hem. En inmiddels ziet je 14 jaar getrouwd. Ja. En je hebt het goed samen. Ja. En hoe dik ziet je hij? Iedere dag. Behalve in het weekend of ook in het weekend? Nee, weekend eens. En wat doet je de hele dag? Nou, dat ik 12 uur gaan we eten. En door we schilderen, of spellen, of wat zoals wils. Schoon weer, dan gaan we wandelen. Vrijdags naar de markt. Hoe gevarieerd kan het zien? Ja, net wie dat doet kan. Ja. En wat doet je dan in de weekenden samen? Ja, dan hebben we onze vogels. We hebben 3 aras. Dus daar amuseren we ons wel mee. Ares, dat zien toch van jullie grote? Of niet? Ja, ja. Ja, ja. Die heb je in de woonkamer zitten? Ja. Ja. En Ares zien dat, die proten die ook? Ja. Niet wat, ja. Ja. Maar kent ze door mij proten? Of zeggen die... Die zeggen dit nou eigenlijk. Ja, hè? Ja. En we hebben er einde zitten doet zichzelf goeiemorgen. En die andere 2 niet. Nee, Maar die Ares, die kennen toch heel oud weer? 80 jaar. Ja. En wie oud zien ze? Ja, varieert. De oudste is 10 jaar en je andere is nog jong. Die hebben we hebben zelf van de kleins af aan met spuit met pap goed gemaakt. Daarom zijn ze super tam. Ja, die zien ook echt, dat zien bijna kindjes van ons. Ja. Ja, ja. Heb je kinderen? Ja. Ja. 3. Telefoon. Ja. Hey, als de dagbesteding er niet zoiets zien, hè? Oh god. Dan zou ik niet weten wat ik met mijn leven aan moest.
Dit is echt belangrijk voor. Ja, heel belangrijk. Oké, goed zo. Groetjes. Gezellig samen eten. Jo, hoi, hoi. Doet je dan een koken? Ja, ook. Natuurlijk ook. Ja. Dus boodschappen doen. Boodschappen. Bedenken wat ze gaan eten, boodschappen doen, samen koken, samen eten. Dat wil ik ook doen, ja. Ja. Fariba, Ja. hoeveel mensen... Hallo. Hoeveel mensen werken er bij de stichting? We zijn nu met 5. We hebben ook andere ruimte voor de jongeren. Die in Villa is dat, in Houtbelerijk. Daar hebben we ook bij ongeveer 6 cliënten. Jonge generatie eigenlijk. En hier hebben wij ook ongeveer 17. Oké. Dus En jullie zijn een stichting? ja. Dus hoe doe je... Dagbesteding, activiteit. Eigenlijk eens op dagbesteding is Hoe doen dat. Maar jullie daar dat? is 24 uur. Oké. En hoe doen jullie dat financieel als stichting zijnde? Ja, via gemeente, hè. Via gemeente. Dus we vragen indicatie van hun gemeente. En dan gemeente, als het akkoord gaat, dan worden wij via gemeente support. Maar een betere reclame als deze 2 mensen kun je niet hebben. Hè? Want als je hoort hoe gelukkig zij hier zijn, Ja, dat het voor hen... we zijn ook blij met hun. Dus ze komen regelmatig naar hier toe. Dus ze doen mee met de activiteiten. Dat is ook perfect, ja. Ja. Niet iedereen nog. Ik ben, nu is eigenlijk voor etentijd hebben wij minder. En dan na eten komen ze nog. En dan zitten activiteiten mee en alles. Dus, ja. Dankjewel. Dat we even langs mochten komen. Fariba, heel veel succes Ja, jullie met de ook. stichting. Bedankt allemaal. Ja.